Dag dames en heren, mijn naam is Kastiop en ik maak filmpjes op het internet. Maar vandaag zou ik me graag willen excuseren. Ik zou me graag willen excuseren aan alle mensen die ik heb gekwetst door mijn pittige uitspraak over Call of Duty in een van mijn vorige video's. Ja nee, sorry. In mijn vorige Call of Duty video heb ik gezegd dat ik eigenlijk heel het supply drop gebeuren in Call of Duty kut vind, omdat je daar geld moet aan uitgeven voor een stom kleurken op je wapen. Maar inderdaad, blijkbaar als je heel veel speelt, kun je dat alsnog vrij spelen en moet je er inderdaad geen geld aan uitgeven. Maar snap je, het ding is dat in de vorige Call of Duty's al die supply drops wel zo waren dat je moest betalen. Dus mijn mening is niet echt volledig onlogisch, snap je? Maar hey, in ieder geval, what's up guys? Ik heb gezegd dat ik afstand ging nemen van Call of Duty, maar vandaag speel ik het dus weer. Dat komt gewoon omdat de nieuwe maps zijn uitgekomen en dit is er dus één van. En ik moet eerlijk toegeven, deze nieuwe maps die geven iets fris aan deze Call of Duty. Ik weet niet, ze hebben het goed gedaan. De maps zitten goed in één. Ik heb redelijk veel plezier. Het zijn maar drie maps. Oké, daar kun je over zeveren, maar ey, het kon erger. Ja, oké, nee, over die drie standaard maps kan ik wel blijven zeveren, want ik vind dat echt oprecht kut. Maar kijk, weet je, het is niet het einde van de wereld, dus ik zal stoppen met zeggen. Oké, dan is iedereen gelukkig en ben ik iets positiever voor deze Call of Duty. Dus ey, aan alle mensen die ik heb gebutterd, ik hoop dat we terug een beetje vriendjes kunnen zijn en dat jullie mij niet gaan opzoeken en mij neer gaan steken of zo voor mijn slechte commentaren op die supply drops. Ik hoop dat we vredevol door het leven kunnen gaan en ons niet meer gaan bemoeien. Oh! Allee, joh! God, nonnetje, dat kunnen zo mooie kills worden. En deze map, al deze map, verdient gewoon letterlijk een 10 op 10 van mij. Toen een paar dagen geleden de trailer uitkwam voor deze DLC en ik checkte net, vond ik echt na 1 seconde door welke map deze is. Als je nog niet weet, ik geef jullie nog een paar seconden om na te denken, maar je zult het echt doorhebben als je het spel hebt gespeeld. Ik bedoel, deze trappen moeten jullie toch bekend voorkomen, of niet? Want inderdaad, er is gewoon een remake van de gelijknamige map van MW3 genaamd Resistance. Oké, nog eentje? Nee? Oké, dankjewel dan. Ik ben echt gewoon emotioneel gehecht aan deze map, want hier heb ik nog mijn allereerste mop opgehaald in MW3. Ik zweer jullie, toen ik dat haalde, ik schreeuw gewoon heel het kot bijeen. Allee, ik weet dat ik wel vaker het kot bijeen schreeuw in mijn video's, maar toen was ik niet aan het opnemen ofzo. Ik was gewoon zo blij dat ik die mop had gehaald, want het was ook nog maar het begin van MW3, dus het was echt nog speciaal om te halen. En ik voelde me echt nog een dikke, dikke baas dat ik dat toen heb gehaald. Oké, waar staat er nog een? Want ik zie dat mijn rijder hier... Ah, hier is de dassen. Oké, dat is lekker. En oeh, deze is echt een snipe map. Ik bedoel, kijk, deze spawn alleen al. Je hebt gewoon één keilange gang waar je enemies kunt zien. Allee, ik zie er deze keer blijkbaar niet. Of toch wel? Oké, daar is er eentje. Daar is een tweede. En daar is een derde. Dat is een heel mooi begin van een match, moet ik eerlijk toegeven. Ik denk dat je wel de feeling hebt gekregen waarom deze absoluut een goede snipe map is. Er zijn ook wel veel close quarter je snapt wat ik bedoel. Plaatsen waar er niet zoveel ruimte is voor te snipen, maar eerder met SMG's of met assault rifles om rond te lopen. Zoals deze, maar dit gaat ook in principe met de sniper, zoals je hier kunt zien. En ik weet niet wat het precies is, maar het gevoel dat ik heb bij DLC maps, en dat bedoel ik nu echt over alle 7 jaar dat ik Call of Duty speel, is dat ik precies het gevoel heb dat altijd de DLC maps gewoon iets kleuriger zijn dan de standaard maps die bijvoorbeeld bij een Call of Duty zit. Het kan gewoon een verbeelding zijn in mijn hoofd, maar echt, dat gevoel heb ik altijd in elke Call of Duty opnieuw. Zoals pak je bij deze Call of Duty, hè, World War 2. Het voelt allemaal een beetje deprimerend aan qua kleur, wat heel logisch is. Ik heb er niks op tegen, want het is nu eenmaal de wereldoorlog. Je gaat er geen Black Ops 3 kleuren in hebben. Maar dan nog vind ik dat vooral deze map een kleurstijl heeft van zo'n beetje gelijk Black Ops 1 of zo. I don't know. Dus deze map geef ik, I don't know, een goede 8 op 10 is wel op zijn plaats, denk ik. En dat was een tering mooie no-scope. Sowieso vind ik die MW3 remake het leukste. Maar ja, dat ligt waarschijnlijk gewoon bij mezelf, omdat ik gewoon een emotionele waarde heb bij die map. Maar oké, het moment is aangebroken. Ik ga de nieuwe War Map een kans geven. Ik heb nog nooit gespeeld, dus ik weet niet wat ik moet verwachten. Nogmaals, ik ben helemaal geen voorstander van heel die wargame mode. Maar ik ga het dus proberen. Heel die intro vind ik al helemaal gek. Het past gewoon niet bij Call of Duty of zo. I don't know. Dus wat moeten we doen? We moeten blijkbaar dus mensen bevrijden in deze map. Nee, eigenlijk weten we wat. Ik moet helemaal niks. Ik moet gewoon mooie sniperclips kunnen halen. Kijk, deze map voelt dan weer niet nieuw aan. Ik weet het niet. Het lijkt gewoon alsof gewoon een map die er al in zat of zo. Ah, deze knuppels moeten we dus redden of wat? Ja, hier is een kameraadje. Dat is graag gedaan. Ah, die verdwijnt. Oké. Okay. Daarom had ik geen zin om die mensen te bevrijden. Ik bedoel, die zijn niet eens dankbaar of zo. Ja, ik weet niet. Hier valt niet zoveel. Oh, joh, wat staat jij langs mij? Ik wil zeggen, hier valt niet zoveel nuttige dingen te beleven. Ik weet niet. Ik vind het. Ja, nogmaals. Wargame mode. Het is zo. Een game mode voor Battlefield of zo die daar nice zou zijn. Maar voor Call of Duty past het niet echt, denk ik. Ik ben ze wel nu allemaal aan het trekken. Dat is wel nice. Maar. Ah, dit is gewoon niet Call of Duty voor mij. En, oh ja, die blijven maar spawnen. Oei, we zijn blijkbaar verloren. Oké, sorry. Holy damn, Jesus Christ, dat ben ik afval. Waarom heb ik die kerel geslagen? Yo, ik snap niks meer van deze game mode. Hola, wat gaat je achter mij? Nee, blijf daar maar mooi staan. Ja, dankjewel. Oeh, daar is er nog een. Ja, see you later. Komt er nog eentje? Kom op. Jazeker, hopla. Ja, ik weet niet, ik snap de fun wel in deze game mode, maar naar mijn mening kloppen er gewoon een paar dingen niet. Ik bedoel, 6 tegen 6 hierop vind ik gewoon veel te weinig. Als er gewoon meer spelers waren per lobby, dan zou dat naar mijn mening gewoon een pak leuker zijn. Oké, daar staat er nog één. Nee, er staan er zelfs nog twee. Hoppa, oh, oh.
Oh, joh, dat kon een triple kill zijn. Heb je dat gezien? Dat kon gewoon easy gewoon een one-shot 3 kills zijn of zo. Maar ik ga het toch gewoon houden bij de standaard maps. Trouwens, veel mensen willen dat niet weten, maar vandaag komt er een leuke shooter uit genaamd Battalion 1944. Ik ga het sowieso kopen en ik wil het wel spelen, want het is echt zo'n oldschool shooter. Maar ik denk niet echt dat dat een goede game is voor YouTube. Ik weet niet. Ik denk dat er gewoon weinig mensen in geïnteresseerd zullen zijn. Maar moest je er toch geïnteresseerd in zijn? Oké, nice. Laat het mij dan weten in de comments, want ja, dat apprecieer ik enorm. Want er bestaat een heel kleine kans dat ik binnenkort terug wat ga streamen. Niet vaak, of zo gewoon af en toe. Als we, ja, als die mogelijkheid er gewoon is, van hieruit. En dan zou Battalion er gewoon een heel geschikte game voor kunnen zijn voor Twitch. Ook al is er bijvoorbeeld dan op YouTube niet genoeg vraag naar. Op Twitch zou dat wel gewoon kunnen. En ik heb 3 heel mooie nice kills gemaakt. Daar is de 4e, dankjewel. Geef mij nog een 5e, dat zou heel mooi zijn. Dankjewel, nee, toch niet. Oh ja, en ik verneuk het weer helemaal, hè. By the way, als je nog steeds naar mijn gezever zit te luisteren en naar deze video zit te bekijken, dan moet ik jullie toch wel eventjes bedanken en jullie nog een heel fijne dag wensen van vandaag. Want ik apprecieer het enorm. Ik bedenk me nu toch eens even. Volgens mij is er geen mogelijkheid om free for all op de nieuwe maps te spelen. Correct me if I'm wrong, maar volgens mij kun je niet in de gewone playlist op de nieuwe maps uitkomen. Als er iemand hier iets meer over weet, laat mij dan weten in de reacties, want dan ben ik ook een beetje rijker in het leven of zo. Hola, dit wordt mijn momentje. Dit wordt mijn momentje. Dit wordt mijn momentje. Oh, god, nonnetje. Nog één, kom op. Nog één. Nee. Hop. Oh. Jezus Christus, wat heb ik toch? Ik kan nooit meer dan 3 kills halen, man. Is dit een vloek of zo? Oh, wat kom... Dit bedoel ik dus. Ho. Allee, joh. Oh. Allee. Allee. God, nonnetje, die teammaat stole mijn kill. Stol, ja, die stole mijn kill. En ik weet het, normale YouTubers die laten gewoon goede clips zien op Call of Duty, maar ik laat gewoon steeds bijna goede clips zien. Of gewoon helemaal slechte clips, zoals deze. Zoals deze. Oké, dat was wel een collateral. Dat was nice. En oké, nu zoeken we de derde. Nee, die missen we helemaal. We draaien ons om. Daar is er wel eentje. Oké, dit was nice. Als ik ze allemaal had geraakt, dan was dit wel een super merkwaardige, super goede clip. Maar ey, zo pro ben ik nu eenmaal niet. Sorry. Oh ja, kijk, ik mis weer alles. Ik mis weer alles. Kijk, hoe kan deze? Hoe kan deze? Hoe kan deze? Holy damn, hier ben ik nog niet geweest, denk ik. Jesus. Ik heb deze map gewoon al letterlijk 15 matchjes of zo gespeeld. En dat is de eerste keer dat ik hier kom. Wow, yo. Elke dag maken we nog eens iets nieuws mee. Het laatste matchje heb ik spijtig genoeg verloren. Maar hey, boys and girls, dit was dan voor deze video. Ik hoop dat jullie het alsnog leuk vonden. Het was een soort van, I don't know, korte review. First impressions van deze nieuwe DLC map. En zoals ik al zei, ik ben er positief over. Ik ga niet klagen. Ik kan wel vaak klagen over Call of Duty. Maar als ik eens een keer niet moet klagen, dan moet ik er ook over eerlijk zijn. En bij deze is het nu wel zo. Dus hey, nogmaals, bedankt voor het kijken naar deze video. Als je het leuk vond, laat dan zeker en vast een like achter hier beneden. En dan zie ik jullie morgen bij een nieuwe video. Ciao, ciao.